Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Op Salinha is zaterdagochtend een man doodgeschoten. Hij liep op straat rond 6 uur 's ochtends en werd neergeschoten vanuit een voorbijrijdende auto. De politie was snel ter plaatse en op de plaats delict werden verschillende kogelhulzen gevonden. Ambulancepersoneel kon niets meer voor het slachtoffer doen. Het gaat om een 33-jarige man, Denico Pauletta, die onder meer bekend is als voetballer bij Centro Dominguito. Het lichaam is in beslag genomen en de politie doet verder onderzoek. Het is de eerste moord van dit jaar. Een student uit India van de Martinez Medical University is afgelopen vrijdag op Curaçao ontvoerd. Dit weekend wist ze zelf te ontsnappen. Dat heeft de politie bevestigd. Aan de familie in India zou $100.000 aan losgeld zijn geëist. Zo melden verschillende mensen op sociale media. De student heeft aan de politie aangegeven waar ze werd vastgehouden. Daar zijn inmiddels 2 mannen aangehouden die worden verdacht van ontvoering. Het gaat om een man uit India en een man uit Curaçao. Voor de tweede keer in een week is een bankautomaat van ACU op Curaçao opgeblazen. Vorige week gebeurde het met een automaat in Terra Cora. Dit weekend is een automaat op de Santa Rosaweg opgeblazen. De politie gaat ervan uit dat de overvallers het gebouwtje waarin de bankautomaat zich bevindt hebben gevuld met gas om dat daarna tot explosie te brengen. Op videobeelden is te zien dat na de explosie mannen een deel van het geld meenamen. Daarna trof de politie nog verschillende bankbiljetten aan die de overvallers hadden achtergelaten. CurOil stapt naar de rechter. Het bedrijf wil een rectificatie van de beschuldigingen die het bedrijf Inter-Caribbean Trading and Shipping Company vorige week deed. Volgens dat bedrijf werkt CurOil hen bewust tegen, houden ze zichzelf niet aan de regels en steken ze gemeenschapsgeld in eigen zak. Directeur van CurOil, Jamil Laste, zegt dat de uitlatingen de integriteit en de goede naam van CurOil beschadigen. Daarom stappen ze naar de rechter. Het was een druk weekend afgelopen weekend op Curaçao en dat was onder meer op Fuikdag te merken. Afgelopen zondag kwamen er meer boten en meer mensen dan in de afgelopen jaren bijeen om gezamenlijk het nieuwe jaar in te luiden. De dag daarvoor was er de eerste versie van het Tabula Rasa Festival. Het werd goed bezocht, er waren veel goede DJ's en daarmee is het ook een mooi begin van het nieuwe jaar. Maar misschien wel het meest indrukwekkende concert werd zaterdagavond door Kassav gegeven. Het was zoals vanouds een goed concert en wie nog een keer wil genieten kan op de website van Extra tegemoet voor mooie beelden en mooie muziek. Een Bonaireaanse man is gisteravond op Aruba aangehouden op de luchthaven. Hij schreeuwde dat er een bom was bij de KLM-vlucht. Hierop werd hij gearresteerd. Zijn 2 dochters, met wie hij uit Amsterdam was komen vliegen, konden wel doorreizen naar Bonaire. De man zelf zit voorlopig nog vast. Hij riskeert het feit dat dadelijk geen enkele luchtvaartmaatschappij hem nog een ticket zal verkopen. Tot nu toe is de zaak in onderzoek. Een mooi moment voor de 19-jarige Curaçaose voetballer Tahith Chong. Hij maakte zaterdag zijn debuut voor Manchester United. Zoals bekend een van de grootste clubs ter wereld. Na afloop keek Chong tevreden terug op zijn debuut. Maar ook zijn trainer Solskjaer was heel tevreden over de Curaçaose voetballer. Hij wist het publiek aan zich te binden, zo zei Solskjaer. Chong kwam na ruim een uur in de ploeg. Hij werd vorig jaar nog uitgeroepen tot talent van het jaar. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayeng di pregunta y yeng di reto. Nos turque crece. Nos turque millón mañana. Vida también tayeng de oportunidad. Nossa actitud y nossa acción di awe dat determinamos vida de mañana. Bang duna, tur dia e minho com cada de nós tem de nos mes. Bang optimista, bang comprometer, bang determinar. Passou, dedicação, coragem e perseverança, te dá uma esperança e te traga caminho para êxito. Millón mañana te comienza a ver.
milhão manhã ta kumisaku. Abo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Corzao y tu trabajador de Refinería Isla en particular, feliz día Nandi fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, con corazón pa comunidad.